De reigers van Amsterdam, de hertogin en de zebra's. De hertogin had al haar rijpaarden losgelaten in de Amsterdamse stadsparken. Maar omdat ze zich daarna nog weemoediger voelde dan voorheen, was ze naar Artis gefietst en had met de oppasser van de zebra's een deeltje gemaakt. Elke keer als ze zich melancholiek voelde, mocht ze een ritje komen maken. "Denkt u dat hij het wel wil?" vroeg ze en streelde met een wit kantige handschoende hand de nek van de zebrahengst. Daarna keek ze snel of ze een zwarte strepen niet hadden afgegeven. "Wat?" riep de oppasser. "Niet één, wel 10 kunt u er krijgen." "Poeh," zei de hertogin. Ze liep op haar tenen langs de zebra's en lokte ze een beetje. "Arme zebra's," dacht ze. "Wat een rot leven op dat kleine stukje grond. Zal ik een gedicht voor ze voorlezen?" vroeg ze. "Alsjeblieft," antwoordde de oppasser. "Een liefdesgedicht." "Lieve zebra, zachte engel, streeptier met je mooie oren, wil je mijn gedicht wel horen? Zal ik je vertellen over de wind die over de steppen waait, over het weidige land, over het gras dat nooit wordt gemaaid, over de zebramerries die glanzend voorbij hollen, over hun sterke benen en hun achterwerken, mooier dan van de mooiste snollen?" "Ik weet het verder niet meer," zei ze, helemaal verlegen, omdat de oppasser haar met open mond van top tot teen stond te bekijken. Zoals in de meeste gedichten het geval is, begon het zijdezacht te regenen. "Laten we de zebra's naar binnen drijven," stelde de hertogin voor. Toen ze klaar waren, groette de hertogin ten afscheid. "Ciao." Daarna rees ze op haar fiets door de stad, opgejaagd door de muziek van Queen in de hoofdtelefoon en toch het heimwee. Waar al die zachte aanrakingen van de zebra's, "Margarita, Margarita," zong het in haar oren. Dat was haar eigen tekst. "Margarita, Margarita." De schilderes die altijd veegjes blauwe verf aan haar tengere vingers meedroeg. De hertogin rees op haar fiets door de stad naar het atelier van de Queen of the Blues. Die zal haar troosten en omhelzen. "Margarita, Margarita," schreven 5 reigers met hun snavel in de waterplassen, op de stoepen, rondom de stolpraak.